Hallo en welkom bij ons webinar over de webbetaalbare huur. Mijn naam is Mitchell Hierstein en ik ben een van de vastgoedexperts van Brix. In dit webinar nemen we je mee in de effecten van deze wetgeving en hoe je hier als belegger mee om kan gaan. De webbetaalbare huur is een wet die per 1 juli 2024 is ingegaan en heeft als doel om meer betaalbare huurwoningen te creëren voor een grote groep mensen. Specifiek woningen met een huurprijs tussen de 880 en 1158 euro per maand. De maximale huurprijzen worden bepaald aan de hand van het woonwaarderingsstelsel, in het kort de WWS. Hierbij wordt gekeken naar onder andere de voorzieningen, de oppervlakte en het energielabel van de woningen. Daarnaast is het woonwaarderingsstelsel voor onzelfstandige woonruimtes ook aangepast. De huurprijzen zijn met maximaal 25% verhoogd, maar hierbij wordt ook weer gekeken naar de kwaliteit en de duurzaamheid van de woning. Hoewel de wet sinds 1 juli in werking is getreden en beleggers zich er dus ook nu al moeten houden, hebben gemeentes wel afgesproken om pas vanaf 1 januari 2025 te gaan handhaven. De wet is al veel langer besproken en experts hebben al diverse keren hun meningen gedeeld. De wet kan bijdragen aan een eerlijkere en betaalbare huurmarkt, maar het kan er ook voor zorgen dat het aanbod van huurwoningen omlaag gaat. Het is belangrijk om nu alvast goed voorbereid te zijn en te weten wat je moet doen met je vastgoedbeleggingen. Wat betekent dit voor een vastgoedbelegging? Als belegger is het nu belangrijker dan ooit om goed te weten wat je moet doen met je vastgoedportefeuille. Stel jezelf de volgende vragen. In welk huursegment valt mijn woning? Welke huur mag ik vragen volgens de puntentelling? Welke verbeteringen zou ik kunnen toepassen om de punten te verhogen? En wanneer zou ik deze verbeteringen moeten doorvoeren? Je hoeft meestal niet direct de huur te verlagen, want het kan zijn dat je vastgoedbelegging onder het overgangsrecht valt. Hierbij een voorbeeld. Bij een woning met een actuele huur van 900 euro, maar een maximale huur van 650 euro volgens de WWS, moet de huur uiterlijk op 1 juli 2025 worden verlaagd naar 650 euro. Je hebt hierdoor als belegger nog de mogelijkheid om de woning te verbeteren, zodat hij meer punten krijgt en een hogere huurwaarde. Hoe heeft Brix zich voorbereid op de webbetaalbare huur? De webbetaalbare huur is al langer besproken en het was al sinds 2022 bekend dat de huurprijzen volgens de WWS aangepast zouden worden. De vastgoedbeleggingen die Brix aankoopt worden altijd zorgvuldig geselecteerd. Het Brix-model nog een keer in het kort. Wij kopen vastgoed dat moet voldoen aan onze interne eisen, maar ook aan alle wet en regelgeving. Het vastgoed dat we aankopen is al verhuurd of heeft een verhuurbestemming. Na een volledige check van het vastgoed, bijvoorbeeld de geldende vergunningen, een puntentellingcheck en een interne inspectie, maken wij de keuze om de woning al dan niet te kopen. Als wij besluiten tot aankoop, stellen wij een prospectus op en die dienen wij ter beoordeling in bij de AFM, de Autoriteit Financiële Markten. Nadat het prospectus is goedgekeurd, gaat de aanbieding live. Als belegger koop je notes in een specifiek vastgoedobject. In de prospectus kun je alles terugvinden over de kosten, de risico's, de selectie, de rente en de looptijd. Voor je belegging in de notes krijg je een jaarlijks vaste rente en deze keren wij per kwartaal uit. De rente wordt bepaald aan de hand van een netto huur bij aanvang van het specifieke vastgoedobject waarin jij je notes koopt. Wij financieren de aankopen met de uitgifte van notes en hiervoor krijg jij als belegger een zekerheidsrecht op het specifieke vastgoedobject waarin jij je notes koopt. Hoe selecteren wij de vastgoedaankoop van Brix? Elke aankoop die Brix doet, wordt grondig gecheckt op de geldende wet en regelgeving en of het past binnen ons risicoprofiel. Maar hoe doen wij dit dan eigenlijk? Voordat je notes kunt kopen in een van onze aanbiedingen, doorlopen wij de volgende stappen. We doen een interne check, specifiek op de huurovereenkomsten, de vergunningen, bijvoorbeeld bij kamerverhuur, plattegronden en meetcertificaten. We controleren of de woonwaarderingsstelselpunten kloppend zijn voor de woning. We laten dit doen door een partij die gespecialiseerd is in puntentellingen. Hierbij wordt gekeken naar verschillende aspecten. Denk hierbij aan energielabels, oppervlaktes en staat van onderhoud. Aan de hand hiervan wordt namelijk bepaald of de woning voor de juiste huurprijs wordt verhuurd en dus voldoet aan wet en regelgeving. Als de interne beoordeling positief is, starten we de onderhandelingen met de verkoper en stellen we een koopbevestiging op. Indien nodig schakelen we extra juridische specialisten in voor additionele checks. Wij doen dit wanneer er uit onze interne checks nog openstaande vragen naar voren zijn gekomen.
Tot slot vindt er ook nog een taxatie plaats door een onafhankelijke taxateur. Hoe ziet dit er concreet uit? Laten we een van onze huidige voorbeelden, Vreeswijk, als voorbeeld nemen. Hiervoor hebben wij het volgende doorlopen. We hebben eerst in onze interne check gekeken naar de algehele staat van onderhoud van de woning, het type van de woning en de status van de huur. In het geval van Vreeswijk constateerden we dat de badkamer, de keuken en de muren op termijn naar vervanging toe zijn. Hiervoor hebben we een reservering gedaan in ons onderhoudsbudget, zodat we zeker weten dat het niet ten koste gaat van het rendement. In de diepgaande interne check hebben we vervolgens grondig het huurcontract en de kamerverhuurvergunning geanalyseerd. Voor Vreeswijk is er al een lopend huurcontract met een Nederlands bouwbedrijf. Dit bedrijf gebruikt de woning voor tijdelijke huisvesting van hun personeel. De huurder heeft een intentieverklaring afgegeven en wil de woning voor langere termijn huren. Naast onze eigen interne checks hebben we ook externe juridische specialisten ingeschakeld op het gebied van huurrecht om de volgende punten te controleren. Het type huurcontract aan een bedrijf te controleren op geldigheid. De geldigheid van de kamerverhuurvergunning voor 7 personen. De staat van de VVE en het benodigd onderhoud nog eens te checken. Aan de hand van de positieve uitkomsten zijn we overgegaan tot de koopovereenkomst en de taxatie. En nu is de aanbieding live en kun jij je notes beleggen.